Geef een rondje. Geef een rondje. Maak me gewoon een ei aan. Maak me gewoon een ei aan. Dan ben je ook lustig het. Voilà. Ik ga mezelf in die skiën. Bij een roets erbij gaan. Roets erbij gaan. Nee, ik wil niet. Ik wil nog niet naar mijn brak toe. Ik wil nog niet naar mijn brak toe. Nee. Hey, dat is Beppie. Hoi Beppie. Hoi Beppie. Ja, ik heb een sensie nog. Ja, een sensie nog. Draaien. Hallo. Hi met Annie. Ja, met de man het vastelavondsvirus. Kan je komen? Ja, die ligt in bed en met zijn been aan het bewegen met zijn arm. En er is een schreeuwen en een gillen. Kan je komen? Ja, weet je hoe? Ja, daar. Dan even, ja. Hoe die oude hond. Ja, dan even die frituur. Ja, dat is goed, tot zo hè. Hoi. Ja, Erik, wat moet ik doen? Zit je al? Maria. Mijn wagen op het plein. Ja, Maria. Was een Maria. Overal. Hallo! Heb je die vastelavondsvirus? Daar heb ik wel het voor. Ja. Ik zie het al, is een klein probleempje. Hallo! Schatje, wakker worden! Wakker worden! Er was spullen, schat. Hey, zo. Mijn kop in. Laat me even met rust.